In 2013 werd toenmalig raadslid Rob Hoenen benaderd door een inwoner van IJsden die last had van vliegtuigoverlast. De luchthaven was op dat moment nog groeiende. Het raadslid ging verhaal halen bij de burgemeester. Op dat ogenblik ben ik begonnen met de gemeenteraad, met name de burgemeester, want onder die viel dat toen, de toenmalige burgemeester. Heb ik toen gevraagd wat er aan de hand was, of hij daar überhaupt iets van wist. Hij wist daar totaal niks van. Hij is informatie gaan inwinnen bij de provincie. Die wisten er ook niks van, zeiden ze. En vervolgens is er contact opgenomen met de nationale overheid. En toen bleek dat er in april 2013 een luchtruimwijziging heeft plaatsgevonden. Al die betrokken organisaties laten zien hoe ingewikkeld het hele dossier is. In april 2013 hebben de Belgische en Nederlandse luchtverkeersleiding een eigen grens getrokken. Het meest zuidelijke deel van IJsden valt onder de Belgische luchtverkeersleiding. Daardoor mogen vliegtuigen van Liège Airport ook over dat deel van IJsden vliegen. Na een lange strijd tussen onder andere Hoenen en de luchthaven is er een beetje verandering gekomen. Het heeft er eigenlijk toe geleid dat de meeste vliegtuigen, zich nu echt tegen de landsgrens aan begeven. Dus het probleem is dus nadrukkelijk niet opgelost, maar een heel klein beetje naar het zuiden verschoven. Maar eigenlijk is dat uit welwillendheid, maar juridisch gezien mogen ze best nog een stukje hoger komen, dus ook over IJsden vliegen. Begrijp ik dat goed? De afspraak was en is dat ze in noodgevallen ook een stukje over die grens mogen, maar dan wel in samenspraak met de Nederlandse luchtverkeersleiding. Maar omdat de vliegtuigen nu heel kort tegen de grens aanvliegen en heel laag vliegen, hebben we er even vrolijk last van. Zowel op het gebied van geluid als de uitstoot die die kringen produceren. De provincie Limburg kijkt met argusogen naar de uitbreiding van Liège Airport. Het aantal vliegbewegingen op de luchthaven mag in de nieuwe vergunning stijgen van 35 naar 55.000 vluchten. En het zal geen verrassing zijn, maar wij zijn als provincie natuurlijk niet blij met grotere uitbreidingsplannen van die luchthaven. Omdat we weten, meer vluchten leidt hoe dan ook tot meer uitstoot en tot meer geluidsuitstoot, maar ook CO2. Dus we zijn daar niet blij mee. Wat je dan wel kunt doen, is kijken, als je toch weet dat die aantal vluchten uitgebreid worden, hoe kun je dan er wel gezamenlijk voor aan de lat staan om die hinder zoveel mogelijk te beperken. Dus dat is de aard van die gesprekken die we nu voeren. Toch gaat de provincie niet mee met de gemeente naar de Raad van State. Ze willen de diplomatieke weg inslaan, zegt de gedeputeerde. Maar toch valt dit plan niet goed bij de provincie. Ze staan haaks op de doelen om de klimaatverandering aan te pakken. We willen zoveel mogelijk naar een model shift, zoals we vaak zeggen. We willen van fossiel gedreven brandstoffen naar schone brandstoffen. We willen van dieselauto's naar elektrische auto's. We willen minder over de weg, meer over het spoor en over het water. En dan kun je zoveel goede provinciale ambities hebben, maar als er 10 kilometer verderop tienduizenden vluchten per jaar bijkomen, ja, dan staat dat wel haaks op hetgeen waar wij voor staan. Maar goed, dat is een Waalse bevoegdheid, een Belgische bevoegdheid. En het is aan ons alleen maar om op te komen voor de belangen van onze inwoners. En dat doen we. Voorlopig is het ook voor de provincie nog even afwachten, want voor nu is de grote vraag hoe de gang naar de Raad van State gaat uitpakken.